Dames en heren, wat super dat je kijkt. We spelen vandaag Emily Wants to Play. En het toevallig super. Ik heb ook zin om een spelletje te spelen. Dus laten we met elkaar spelen. Op een platonische wijze. Mijn naam is Peter. Naast me zit die sappige jonge Timon. Horror expert. Want ja, dit is een horrorspelletje, Timon. Heb je er een beetje zin in? Nee. Wil je verder nog iets bijdragen aan de intro? Nee! Nou, dan gaan we gewoon beginnen. Laten we beginnen. Pak dit muisje vast. Die controle machine. Met die veel te sappige handjes. Hoe kun je iets vasthouden? Het glibbert nu alle kanten op als een zeepie. Hallo? Your pizza's here. Deze donatie ook goed? Shh, Max. Oh man, ik schrok van je. Wow, creepy! Wow, spooks! Wow. Spooks, yo! Wow! Ah, leuk dat je kijkt naar Lekker Spelen. Het ziet er nog niet heel eng uit, Timon. Deze heb je onder controle. Ik zag echt een of andere mislukte vrouw. Dat is een clown, maar was er echt spartel momenten komen, dat het echt op het beeld komt met een hard geluid, dan... Zoals die clown. Zoals die clown. Die gaat je laten schrikken waarschijnlijk. Dan ga je ook naar hem toe. Ja, moet ik anders. Waren wij nou de pizza bezorgen? Ja, ik denk het. Weet niet. De deur viel achter ons dicht. Prima. Hey, César Torino. Ontzettend bedankt voor het subscriben. Dankjewel. Welke pizza bezorger gaat er helemaal naar binnen? Als een ASO. Niet in de kerk geboren. Creep. Creepy. Creep show. Laptopie. Wow, ik schrok. Dat is een goedkope sound effect. Ja, maar het is allemaal hard, man. Verhaal, penisverhaal, jongeheerverhaal, leuterverhaal, tampeloerusverhaal. Geslachtsapparaatverhaal, sergeant-majoorverhaal, ikverhaal, lulverhaal, snikkerverhaal. Fluitverhaal, zwengel. Stop! Paalverhaal, mannelijk lidverhaal, ispaalverhaal. Ik stop echt, hoor. Laat me het niet doen, ik stop echt. Boeit me echt niks. Ik heb wel wat beters te noemen, vrije avond. Peter! Ja, je hebt gelijk ook. Laat het niet nog een keer gebeuren, want ik stop echt. En dan stop je dit kutstreampje ook. Jullie weten niet hoeveel macht ik heb hier, achter de knoppen. Ik ga de mobieltje kijken, dat gigantische mobieltje. Ah, idioten. Ja. Thanks for ordering. Er is een pizza besteld, Timo. Pizza. Maar het licht viel net uit en dan kom ik goed kop. Ja, maar geluid even iets zachter. Wat is dit nou, man? Waarom hebben we geen facecam ook? Jouw gezicht. Ja, Timon, laten we niet overdrijven. Kom wel een beetje. Ja, zit hem nu harder dan hij net stond. Nee. Dit is goed. Ik wil ook een beetje kunnen schrikken. Dit is een zielig spel, dat zie je. Dit is een zielig spel. Het doet me een beetje denken aan die Five Nights at Freddy. Ja, zo kan ik ook horrors maken. Nee, dat kun je echt niet eens bijna nog steeds. Ik wil niet meer. Wat zei je nou precies toen we dit spel werd uitgekozen? Ja, dat het er gaar uitziet. Alsjeblieft €3 voor dat schone onderbroekje. Dat is een bespotting. Je wordt bespot. Doe jij dat nou? Schrik je nou van jezelf? Ja, zeker weten. Stop. Ja, jij stop! Je gaat... Moet je hierheen? Waarom doe je al die... Hé, wat staat daar? Had je dat al gezien? Hé, hey, gekke Bas, ontzettend bedankt. 7 maanden geld verspeeld. Gekke Bas, dankjewel. Bobble Bas. Wat moet ik ook doen? Wat is het hele ding wat ik moet doen? De pizza. Kijk waar iemand is. Hier. Heb je dat deurtje al geprobeerd? Oh, dit is creepy. Oh, dit is fucked up. Dit is fucked up. Waarom loop je erop af? Ja, ik wil, dan ben ik er vanaf, joh! Dit is fucked up. Als je mijn knoflookboertje ruikt, wil je er even niks van zeggen, want dan ben ik onzeker over mijn adem. Je draait ook echt om. Peter, deze spellen, echt, moet je nou, wat doe je nou? Wat doe je nou? Deze spellen zijn geprogrammeerd als je zeg maar je helemaal omdraait en dat je die dan weer... Mag jij dan niet spelen? Nou, ga jij lekker spelen. Ik wil niet meer. Fucked up.
Timon, hij kijkt nu heel serieus. Hij is niet meer in de stemming voor geintjes. Nee, ik ben niet meer in de stemming voor kut game kanaals. Maar wat... Kuttroep. Kanalen. Is, Je moet ze aan blijven kijken, anders bewegen ze en word je vermoord. De deurtje ging open, Timon. Ik weet er niet wat dit voor spel dit is. We kunnen beter eerst opzoeken wat voor spel dit is. Waar ben ik? Nou, hoe is hij? Toen dit spel gekozen werd... Hij fronste en hij keek naar het plaatje. Ja, maar dit is gewoon niet te doen, joh. Er zit weer een kutspel die alleen maar zielen gaat doen. En dus hij zei... Peter... Ik kan wel spel... zo aan het leven genieten. Dit spel is durf ik al te spelen. Dit ziet er zo... Hoe zag het eruit? Gare troep ziet het eruit. En het is gare troep. Ik heb één poppetje gezien en het is de gare troep. Waarom ga je dat niet gewoon spelen? Ja, omdat het zielig is. Ik kom van door een ga... Oh, mijn kut! Ik ga niet spelen ook, man. Wat is het nou? Je kut. Ja, mijn kut. Wat is het nou? Misschien moeten we eerst de chatten gaan. En dan gaan we... Ja, dan mag ik nog een keertje weer zeker. Dan gaan we kijken wat we moeten doen. Ik zweet nu als een wilde hond, joh. Natuurlijk. Ja, je staat aan mijn zijde. Dus laat iemand echt helemaal nergens op. Ik sta gewoon stil en er komt gewoon iets in mijn beeld aangevlogen. Oké, we gaan kijken. We gaan de chat in. De chat zei net al zoiets van, als je ze aan blijft kijken, dan doen ze niks en dan sterf je niet. Maar dat kan een stuur zijn, dus we gaan even kijken wat de chat zegt. Ja, de chat helpt altijd supergoed. Bij de clown niet bewegen. Ja, maar dit is helemaal kloot. Ik wil het helemaal niet spelen. We kunnen wel kijken, dit is gewoon Five Nights at Freddy's weer. Dat is ook kut. Timon. Ja, stom. Het is heel stom. Je zei zelf dat dit spel, dit is echt niet eng. Je ziet al aan het plaatje dat het niet ja, eng is. Ja, het is niet eng, maar het is gewoon irritant. Dus nu, als ik nu weer het spel opstart, ja. Ga ik gewoon rondjes lopen tot ik weer schrik. En dat nee, is we willen gewoon de regels. En dat regels. Is lachen. Wat zijn de regels? Dat vind ik niet leuk. Dat vind ik niet leuk. Dat vind ik niet leuk om spelletjes te spelen. Het slaat helemaal nergens. Ga ik rondjes lopen, te schrik weer. Oh, iedereen lacht. Timon schrok. Dat is Timon, het hele ding. Ik sta aan jouw zijde. Ja? Dat zei je eigenlijk helemaal niet, want je wil gewoon tegen gaan spelen en weer gaan schrikken. Ze hoorden jou net weer met je als een klootzak genieten, als een vieze hond. Nee, ik lachte. Hyena. Ik dan dat je zei, een hondensoort. Mijn kut, zei je zonder goede reden. Dat vond ik geinig. Scheldwoordjes. Het whiteboard zegt wat je moet doen. Als er een knipoog bij staat, is het tegenovergesteld ja, ga je nou Emma geloven, hè? Emma die heeft nog nooit gelogen. Peter, we gaan nu weer beginnen. En hierna moet ik nog een keer spelen. Het blijft maar doorgaan met die jou. Het is altijd Doorn met jou. Zegt, het whiteboard zegt wat je moet doen. Als er een knipoog staat tegenovergestelde. Dit gaan we doen, Timon. En wat als ik nu dood ga en dan zeg je ik moet nog een keertje. Dan ga ik zeggen, dan moet je nog een keer en dan is het over. Nee, ik ga niet nog een keer hierna. Timon, dat zien we dan wel. Ik ga nog één keer na stoppen met het kutspel. Dan ga ik lekker op de bank liggen en dan ga ik gewoon slapen. Nee, wat dacht je daarvan? Elke maandagavond een uurtje live gaan we. Nee, ik ga niet nog twee keer. Ik ga niet twee keer. Dat kan ik echt zeggen alvast. Oké, dan gaan we nog een continue. Keer, continue. Dus, op het whiteboard... Je kijkt nu alweer blij, veel te blij. Het is nu al niet eerlijk. Ik kijk nu als een vieze hond. Op het whiteboard staat wat we moeten doen. Ja. Als er een knipoogje bij staat, is het tegenovergestelde. Ja. Zogenaamd. Ik ga gelijk naar de whiteboard, oké? Okay? Ja. Ik heb wel helemaal niet spelen meer. Gezellig. Videogames. Don't look at her. Oké, niet naar haar kijken. Dus wel naar haar kijken. Oh, knipoog. Ja, wel naar haar kijken. Maar kijk maar naar whiteboard. Wow! Het eerste fuckje was zo gezellig. Een knipoog, dus wel naar haar kijken. Waar is ze? Waar is ze dan? Je moet haar eerst vinden, man. Doe het rustig, joh. Het is maar een videogame. Woo! Waar is je videogames? Waar zie je die vrouw? Hij is helemaal in paniek. Ja, ik wil niet meer. Ik stop met dit kutspel! Doe het lampje aan. En ik wil niet meer! Lampje aan. Ja, waar? Oh! Kutspel! Nee, stel niet! Ik stop met dit spel! Ik zweet helemaal. Ik heb helemaal geen zin meer met de troep, man. Zoek het uit. Ja, het telt niet, man. Hoe kan dit nou? We ik heb die hele vreugde gezien, joh. Zoek het ook uit, hoor. We hebben de regels. Maar je ging ronddraaien en alles. Ja, omdat die druk dat knopje in. Nee, het is echt over. Het is echt over. Nee, zeker niet. Nee, het is wel open. Ik ga het niet nog een keer doen. Ik zit in jouw team. Ja, je zit in mijn team, maar je moet wel nog een keertje spelen. Je moet nog een keer. Als je in mijn team zat, had ik gezegd, Timon, weet je wat, je bent een toffe peer. Ga lekker, stop dit spelletje. We gaan lekker iets gezelligs doen met z'n tweeën. Weet je wat, we gaan... We gaan lekker Dota 2 spelen of zo, zeg je dan tegen me. We gaan nu zitten deze stronten spelen. Je zit niet in mijn team. Timon,
Ik vind het lullig voor je. Nee, ik vind het helemaal niet lullig. Ik zie het wel een vuile kop. Ik zie het vuile kopje van je. Ja, ik word maar beledigd en beledigd. Ik heb net verdomme gedoucht en nu ben ik zo zweterig als een natte hond weer. Het is niet zo leuk. Timon. Als we het goed doen, dan kunnen we niet afgaan. En dan schrik je niet. Dus het winnen voor je. Nee, dat schrik je niet. Want het speelt alsnog schrik. Want ik kon net ook niks doen. En ik slok ook van niks. Dus speel je voor de kijkers. Maar als we het goed spelen, dan gaan we nooit af. Schrik jij nooit. Win voor de kijkers. Maar dat probeerde ik net. En ik schrok alsnog als een wilde jongen. In het eerste uur van de nacht kom je alleen het meisje in het zwart tegen. Haar moet je aankijken totdat ze weggaat. Bij de clown moet je niet bewegen als je hem hoort. Bij de pop in het park. Minder huilen, meer spelen, overwin je angst, Timon. Zoek het uit, man. Ik ben helemaal klaar mee. Hoort, als je gelach hoort, is ze in de buurt. Ja, en dan? Dan moet je er aankijken. Je moet er aankijken totdat ze weggaat. Maar ik heb er helemaal niet gezien. We deden het één keer. Toen stond ze daar. Ja, toen ze een super spookshow. En toen ging ze weg. Ga nog één keer. Laatste keer. Zie je het laatste keer? Dan stop ik er echt mee. Ja? Dan moet ik nog een keer zeker als ik zeg, je zit me nu al vies aan te kijken. Dan ga ik, ben je blij dat ik twee keer achter elkaar ben geweest? Dat ik eigenlijk al wil stoppen. Ben je er klaar voor? Oké, echt. Het is de laatste keer. Jij gaat me advies geven. De chat kan me advies geven. Mag ik een timer zetten? Dat als we... Nee, het gaat me niet beter! Timon, ik je ga... wilt... Ik geef je een pinkie! Nee, mele! Timon, voor de, dit maakt het interessant. Nee, het maakt me niet... Voor jou maakt het interessant, voor mij ik maakt ik zet 1 minuut timer in. Ja? Ja? Als je dit 1 minuut haalt, ja? Zeg maar overleeft... Dus niet met... Wel, moet wel spelen en niet in de deur wachten. Ik weet niet eens wat ik kan. Nee, maar dat deden gewoon... we net en dan ging ik me neer. Oké, okay, oké. 1 minuut spelen, al haal je dat, dus het is gewoon je laatste poging. Maar als en als... Nee, Peter, dat ben ik niet mee eens! Je moet blij zijn dat ik er nog speel voor. Ik doe het voor jou, hè, met je vieze koppie. Ja, ik hou van je, Timon. Ja, en ik waardeer alles wat je voor me over hebt. Je maar, kijk, maar je moet me zien als regisseur, weet je. Ik kan er ook niks aan doen. Ik kan er niks aan doen. Natuurlijk kan je er wel wat aan doen. Het liefst zei ik je, Timon, weet je, ga weg, man. Het is mijn eigen stream. Je kan zelf genieten van je wanneer avond. Ik stop. Geniet van je avond, maar ik probeer... Ik ben de stem van de kijkers, weet je wel. Je bent nu al een minuut aan het volpraten. Maakt jou nou uit of je dit vol had gepraat, omdat ik gewoon niet spelen. Nee. Maar dan is de poging na een minuut over. Als binnen een minuut al ben je gepakt. Dan is het over. Maar dan schrik ik twee... Ja, maar als het gewoon een minuut duurt, dan ben je er vanaf. Een minuut is niet zo lang. Peter, ik ga gewoon 1 potje spelen. 1 potje is 1 potje. Ik ga mijn best doen om te overleven, want ik wil niet schrikken. Start er maar in. Ik ga niet een minuut hoor, dat ga ik echt niet aanhouden. Echt de zoektijd met het kutkanaaltje. Start er maar in. Oké, daar gaan we. En de tijd... Wel opletten, niet naar de tijd kijken alsjeblieft. De tijd gaat nu ook in. Ik sta aan jouw zijde, Timon. Je zit helemaal niet aan mijn zijde. Ik zit letterlijk aan je zijde. Ja, je zit er wel. Ik kijk nog maar 45 seconden. Oké, moet de vrouw aankijken. Hey, maar hier staat ook iets op de muur, hè? Hier, muisklik iets. Oh, dat is gewoon... Okay. Oef, man, ik schrik al van het knopje indrukken. Nog maar 30 seconden. Dat is je laatste poging, Timon. Nog 30 seconden. Wat staat er op het whiteboard? Don't look is wel naar de kijker. Ja, oké. Okay. Ja, maar je moet wel een lampje aanzetten hier, anders ben je dood. Dit is fucked up, dit. Dit is fucked up! Oké, wegwezen hier. Maar we horen er ook niet, hè? Dus misschien is er maar ook ik niet. Maar ik ben helemaal gespartel van mijn leven, man. Kutspel, kutspel, kutroep! Lampje aan. Niet dat deurtje dicht dan, joh. Lampje aan! Ja, waar? Wow! Is hij hier? Oké, okay, tijd... Oh man, ik schrik van jouw kut... Mag ik stoppen? Nee, dit is gewoon de laatste poging dan. Dit is je laatste poging. Ik wil niet meer. Nee, dit is de laatste poging. De grote finale, Timon. Ja, die gaat gewoon spartelen. Spartelmachine. Nee, rustig blijven. Ja, voor wat? Lampje aan. Shh. Moeten we rondlopen? Dat ja, wat van... moet ik doen met het spel, joh? Shh. Rustig. Je kan wel shit doen, maar daar heb ik niet in. Maar ik wil die vrouw horen. Oké. Okay. Lampje aan, alsjeblieft. Ja, waar een lampje? Oh, man, wat is... Woef, woef. Ik wil niet meer, Peter. Ik zweet er zo hard. Wow! Wat doe je nou? Je weet niet veel. We horen het nu niet, hè? We horen het nu niet. Je spuugt op me. Wow! Kijk nou. Fuck jou. Ik zweet. Sloery. Fuck jou, Sloery. Stompen. Fuck jou. Aier. In een gezicht. Mag ik stoppen? Stop! Weg! Timon! Wat zegt de chat? Wat zegt de chat? Ik ga schrikken, ik ga sporten. Nee, stop! Weg! Oh! Laffy! Laffy!
Lop! Wat moeten we doen? Niks, ze moeten stoppen denk ik. Gewoon stop! Stop mevrouw. Ga weg! Stop mevrouw. Ga weg! Ze is weg als het licht uitgaat. Die is weg. Dan gaan we, geen lampje. Welk lampje? Welk lampje? Welk lampje? Welk lampje? Welk lampje? Nee, nee, dat is geen ene. Dat is geen lampje. Sorry, joh. Ik snap niet heel erg. Heb je een man op een elektrische stoel gezien? Ik denk de elektrische stoel misschien, maar ik snap niet heel erg. Met een heel serieus hoofd. Het viel mee, laatste keer gelukkig. Maar ik voelde nu wel met je mee en dus delen we het een beetje. Ja, maar het sloeg nergens op. Dit spel is gewoon puur onzin. Wat kon ik hier doen ook? Er was geen lampie. Het is gewoon onzin. Klinkklaar onzin. Hoe kunnen mensen hier ook zo blij van worden? Het is wel vermakelijk. Het is helemaal niet bijna vermakelijk. Ja, voor jou is het vermakelijk. Maar voel je de spanning toch? En de ontlading? Je mag geen online. Ik voel me alleen maar kut. Ik voel me kut. Als ik bezig ben, voel ik me kut. Als ik klaar ben, voel ik me kut. En nu ben ik gewoon blij dat ik er van af ben. Dus het is alleen maar kut. Uiteindelijk kom ik thuis en denk van, wat heb ik een kut leven? En dan ga ik op de bank zitten en denk, wat doe ik met mijn kut leven? Dus uiteindelijk is het allemaal kloten. Nou, dat was me nog eens griezelige blazen. Vond je dat vermakelijk genoeg om een duimpje uit te delen? Hou jezelf niet langer in. En wil je meer van onze video's zien? Vergeet dan niet te abonneren.